Goed, we hebben het dus gehad over het vastzetten van poorten, doorzetten van poorten en bijvoorbeeld parental controls. Nou, laten we even gaan kijken hoe dat er nou uitziet in de router. Nou, het IP-adres van mijn router is 192.168.0.1. Deze Netgear die checkt automatisch op nieuwe firmware. Die is er niet, want deze is up-to-date. Laten we eens gaan kijken wat er hier in het menu staat. Nou, onder geavanceerd, waar het interessant wordt, ziet u dus alle poortmogelijkheden, Dynamic DNS, Quality of Service, LAN-instellingen en uiteraard zal poortverwarding en reservering onder LAN-instellingen staan. Ik heb al een heleboel vastgezet, waaronder de Home Theater PC, de Sonos Zone Bridge, de Squeeze Box, twee Zone Players en de NAS. Nu heb ik uiteraard uitgelegd dat de NAS achter in de range moet staan. Bij mij staat die heel eigenwijs wel vooraan. Zolang je hem vastzet is dat geen probleem. Stel ik wil, ik haal even mijn NAS weg om te laten zien hoe je hem toevoegt. Ik wil mijn NAS gaan vastzetten. Nou, dan klik ik op toevoegen. Dan gaat hij nu zoeken wat er in het netwerk hangt. Nou, hij heeft niks gevonden wat opvallend is, maar het kan wel eens gebeuren. Ik ga nu het IP-adres invoeren, maar wat is nou het MAC-adres van mijn NAS? Dat is te vinden door op netwerk te klikken. Nou, hier staat Veenstra NAS. Als je nou met rechts erop klikt en je klikt op properties, zie je hier keurig het MAC-adres. Ik druk op Ctrl-C, ga terug, plak hem en zeg hier dat het de NAS is. Toevoegen en kijk, hier staat hij. Ook heb ik uitgelegd hoe Dynamic DNS werkt. Als u nu hier in het menu kijkt, ziet u hier dynamische DNS. Nou, in elke andere router heeft het ongeveer dezelfde naam en werkt het ook op dezelfde manier. Bij hostname vult u het adres in waar u heen wilt. Bij gebruikersnaam en wachtwoord, net zoals bij een e-mail client. Ook is er een aantal services. Netgear ondersteunt alleen op Dynamic DNS. Ik raad de service ook aan omdat hij gewoon goed werkt, gratis is en ook stabiel is. Gaan we nog even verder kijken wat er onder geavanceerd staat, waar we het ook over hebben gehad. Dan zien we ook Quality of Service staan. Nou, dit is het Quality of Service menu van een Netgear router. Die geeft een aantal mogelijkheden, waaronder het in- en uitschakelen van de service. Nou ja, uiteraard raden we aan om het gewoon ingeschakeld te laten. Deze router geeft ook nog de mogelijkheid om Quality of Service apart op de wifi uit te voeren. Ze noemen dat multimedia instellingen. Wat wil zeggen, als u HD gaat streamen of SD videomateriaal, dan krijgt dat voorrang over de wifi. Je kunt nog apart regels instellen. Nou, ik heb niks ingesteld, want het is niet nodig. Ik heb geen IP-telefonie. Maar bijvoorbeeld Messenger kunt u instellen. Als u met een microfoontje communiceert via Messenger, dan is het wel handig dat dat niet gaat stotteren. U kunt natuurlijk ook aparte regels toevoegen. Zelfs een hele nieuwe toepassing. Als u de poorten weet en, en de prioriteiten wilt instellen, dan kan dat allemaal in dit veld. Nu we het toch over poorten hebben. Hier zie je het minuutje poortverwarding. Nou, dat is al een hele rits. Hoe werkt dat nou? Ik heb al uitgelegd wat een poort is en wat het doet. Het is dus een soort toegangskaartje tot een apparaat of een huisnummer, hoe je het ook wilt zien. En wat het doet is als u de poort opgeeft achter het adres. En hoe werkt dat nou? Bijvoorbeeld zo. Dubbele punt, 4000 is de poort voor mijn NAS. Nu ga ik hem ook echt extern benaderen zoals u ziet hier.
Enter. Nu weet de router, oh, poort 4000, die moet door naar de NAS. Nou, kwestie van inloggen. En we zitten erin. Dit gebeurt dus ook extern nu. Want, oh, ik kan ook zeggen 192.168.0.3. Nou, dan zit ik er nu lokaal in. Dan gaat waarschijnlijk deze zeggen, hey, er is iemand anders ingelogd. Ja, kijk maar. Ik mag niet twee keer inloggen uit veiligheid. Maar die dubbele punt 4000 zegt dus aan de route waar het verkeer heen moet. Nou, hier ziet u beginpoort, eindpoort. Als het goed is zijn die gelijk. Tenzij u een bepaalde range, zoals hier, wilt ingeven. Hoe voegt u een service toe? Nou, hieronder ziet u een knopje waar u op kunt klikken. En dan kunt u een service toevoegen. Bla bla. TCP, UDP, dat is een subtiel verschil. UDP heeft geen correctie ingebouwd. Bijvoorbeeld FTP-verkeer werkt ook via UDP. Je kunt ze met gemak op allebei laten staan, want het is niet onveiliger of veiliger om het een voor het ander te kiezen. Nou, stel dat de servicenaam bla bla op poortje 2099 werkt. Vullen we hier bij het begin- en eindpoort 2099 in. En stel dat het apparaat eindigt op 199. Als ik nu op toepassen klik, komt hij gewoon in de lijst erbij te staan, hieronder. En zal voortaan het verkeer op poort 2099 naar apparaat bla bla gaan.